UnionPay International is een dochteronderneming van China UnionPay en richt zich op de ondersteuning van de doelstellingen groei en ontwikkeling. In samenwerking met meer dan 1800 instellingen in diverse regio's heeft UnionPay internationaal kaartacceptatie mogelijk gemaakt in 170 landen met uitgifte van kaarten in 48 landen. UnionPay biedt hoge kwaliteit, kosteneffectieve en veilige grensoverschrijdende betalingsdiensten aan wereldgrootste kaarthouderbestand en garandeert aan het groeiende aantal wereldwijde UnionPay kaarthouders en merchants lokale dienstverlening. Wat betekent deze nieuwe ontwikkeling voor Suriname? Wel, het biedt ons de mogelijkheid om hier in Suriname gebruik te maken van een groter internationaal toegang tot een groter internationaal betalingssysteem, payment systeem. En dit is de eerste stap, denk ik, in die richting, waarbij we inderdaad die financial inclusion kunnen realiseren. Dus waarbij we kunnen bijdragen dat de unbankables, de mensen die op dit moment niet de mogelijkheid hebben tot een rekening, wel gebruik kunnen maken van een kaartsysteem, zodat ze toch op een digitale manier betalingen kunnen doen of aan geld kunnen komen. Dus het zal een hele grote bijdrage leveren aan de volgende stap. UnionPay is een grotere creditcard, laat het anders doen, kaartnetwerk, grotere Master, grotere Visa. Als ik kijk naar de situatie, en het werd ook genoemd, waar China nou mee bezig is, de relatie die er is tussen Suriname en China, maar ook direct de rest van de wereld, dan denk ik dat het systeem wat ze hier willen introduceren, samen met Telesur, de Surinaamse Postspaarbank, Southern Commercial, dan heb je eigenlijk wel direct alle infrastructuur in place gebracht om op een hele goede manier die mogelijkheden te bieden voor betalingen. Dus wat dat betreft denk ik dat deze samenwerking zeker een hele positieve ontwikkeling is, met de bedoeling dat het als een soort olievlek hier in Suriname zal gaan. Maar niet alleen Suriname. Ik denk dat we hierdoor ook we kunnen doorgaan het Caribisch gebied, Zuid-Amerika. Dus we mogen vandaag heel trots zijn in Suriname met deze, het is een hele grote stap, zeker weten. De Southern Commercial Bank heeft het mogelijk gemaakt dat de dienstverlening van UnionPay toegankelijk is geworden voor elke inwoner van Suriname. Dit betekent dat ieder in Suriname kan beschikken over een UnionPay betaalkaart waarmee zowel in ons land als in het buitenland betalingen kunnen worden verricht. Ik denk dat het een milestone is dat we gezet hebben. De wereld van vandaag is alles digitale betaling. En in Suriname hebben we dat nog te weinig, ervaren we dat nog te weinig. Dus deze stap maakt dat we steeds dichter bij dat moment komen dat wij digitaal kunnen betalen. En met digitaal bedoel ik dat we zelf met onze mobiele telefoon straks gaan kunnen betalen. De planning is dat we in februari zover zijn om dat te introduceren. Vandaag hebben we geïntroduceerd een kaart met chiptechnologie en contactless. Contactless, de naam zegt het, contactloos. Dat wil zeggen dat je gewoon op afstand kan scannen en je hebt betaald. Hetzelfde ook met die chip. Vanwege die chip is het natuurlijk veiliger. Het kan moeilijker worden vervalst. Met die stripes, die oude kaarten die we hadden, die waren stripes, die zijn makkelijker te vervalsen. En u weet, in de wereld met creditcard fraud en scam en noem maar op, dat is nu minder met onze prepaid kaart. Oké, maar dan wat doe je in zo'n geval als je dan zo'n kaart verliest? Als je zo'n kaart verliest moet je direct contact maken met de provider. En die gaat ervoor zorgen dat het geblokkeerd wordt. En als het geblokkeerd wordt, dan ga je het proces starten voor een nieuwe kaart. Hoe denkt u dat de samenwerking eruit ziet tussen de Southern Commercial Bank en de Surinaamse banken? Ik moet zeggen, het is een warm welkom. We zijn blij dat we Telesur en SPSB in eerste instantie als partners hebben gevonden om het netwerk op te zetten. En dat we nu al VCB, Godo Bank, SCB, ook Finabank, dat die interesse hebben getoond om samen met ons te werken. Ik denk dat wanneer het gaat om oplossingen brengen voor de Surinaamse samenleving, dat banken samen moeten werken. We zijn competitors, want we concurreren met elkaar, we zijn concurrenten.
Maar laat dat zijn wat de service betreft. Dus wanneer we onze service moeten brengen naar de klant toe, dan competen we. Maar wanneer het gaat om het brengen van oplossingen, betaaloplossingen voor die Surinaamse samenleving, moeten we dat in volle partnerschap doen. Dat is waar we naartoe streven en we zijn blij dat we zien dat de anderen bereid zijn om met ons samen te werken om dat doel te bereiken. Wat vindt u van deze nieuwe ontwikkeling in Suriname? Het is belangrijk, omdat ten eerste de ontwikkelingen in de wereld op dit gebied behoorlijk snel gaan. En dan kan je kiezen als land of je achter wil blijven en uiteindelijk als laatste meegesleurd wordt in een ontwikkeling die jij dan meestal ook niet meer goed zelf kan bepalen, maar dan moet je meegaan. Dus het is goed om te zien wat er gebeurt en zelf de stap te zetten en te bepalen onder welke condities je dat doet en hoe je dat doet. Dat is één. Een tweede is de overheid van Suriname. Die zet wat stappen om met ICT te gaan werken. En we hebben in de Nationale Assemblée de wet op de digitale ID. En we zien nu het digitaal betalen. We kijken naar de services die de overheid wil bieden aan de mensen in verband met bijvoorbeeld de uitkeringen die gegeven worden. Dan zien we dat dus voor e-gov, zoals we dat noemen, e-government ontwikkeling, het ook een goede stap is. Omdat de overheid nu de kans krijgt om net als met de Moneycarta, maar beter dan met de Moneycarta, mensen te bereiken die ver wonen, die niet makkelijk kunnen gaan om hun uitkering op te halen, maar het kunnen krijgen waar ze zijn, omdat deze kaart de mogelijkheid geeft om niet alleen naar de ATM te gaan, maar rechtstreeks te betalen met je mobile phone of met die kaart zelf. En dat is een belangrijke stap voor de service van de overheid naar de burger. Het zal ook een beetje transparantie geven in verband met de subsidies. Het zou de overheid ook meer mogelijkheden geven om mensen persoonlijk subsidie te geven, wat we het subjectsubsidie noemen, in plaats van bijvoorbeeld algemene subsidie aan EBS, algemene subsidie aan bussen. Kan je het via de personen zelf doen. Dus het schept nieuwe mogelijkheden voor de overheid. Andere kwestie is dat het de eerste stap is voor mensen die tot nu toe niet bankable waren. Als ze naar de bank gaan, vraagt de bank ze een werkgeversverklaring of een uittreksel van KKF. En dat hebben ze niet. Want ze zijn misschien een kapster die gewoon in verschillende salons werkt, of een metselaar, of een taxichauffeur die zelf geen bedrijf heeft, maar ze gaan met een van die taxibedrijven gaan ze staan. En deze mensen, de mensen dus die wat een eigen beroep hebben, of soms zoals ze dat noemen hosselen, maar ze verdienen wel hun geld. Die mensen werden eigenlijk buiten het bankair systeem gehouden. En als je niet bekend bent in de bank, als de bank jou niet kent, kan je nooit bij de bank terecht. Al wil je 1000 gulden lenen, 1200 gulden om een naaimachine te kopen om je brood te gaan verdienen, de bank kent je niet. Je krijgt geen bankrekening, dus je kan geen zaken doen met de bank. Wil je zelfs een hypotheek voor een huis, de bank kent je niet. En de bank wil je niet, omdat de bank een paar eisen stelt. Voor deze groepen is dit de eerste stap op weg naar banking. En dat betekent dat een heleboel nieuwe mogelijkheden voor die gewone Surinamers opengaan. En ze leren dan ook omgaan ermee, want als je zo'n kaart hebt, kan je ook precies zien wat je allemaal hebt betaald. En je kan het ook aantonen dat je je geld weet te managen, waardoor je toch bekend bent bij een bank. En dat kan betekenen dat nieuwe deuren voor je openen. Wat betekent de UPI-systeem voor Suriname? Dat betekent dat we een jump maken in het bankair landschap, waarbij we nu makkelijker, zonder cash, transacties kunnen doen. De mogelijkheden zijn al uitputtend gebruikt in Azië, met name China. En UnionPay is het grootste betaalplatform. Dus voor ons gaat het betekenen dat
de delen die moeilijk nu geld kunnen ontvangen of geld kunnen betalen, dat het straks ook wat makkelijker kan vanwege diezelfde technologie. We hebben als Surinaamse Postbaarbank voor de overheid die moneykaarten geïntroduceerd, waarbij we al een groot deel van die cash nu via de bank laten betalen. Echter, er is nog een probleem. Als we dus kijken naar de betaling, want dan heb je ATM nodig. Wanneer straks het platform mobiel betalen mogelijk maakt, dan hoef je in het binnenland of in de plaatsen, kijk ook naar de rechterhoek van Kommerwijnen, waar er geen ATM is, dat die betaling gewoon via de telefoon kan plaatsvinden. Vandaar dat Telezuur ook een belangrijke partner is om ervoor te zorgen dat we die connectivity gegarandeerd hebben. Dus voor Suriname betekent dit dat we stappen vooruit maken om ervoor te zorgen dat iedereen in Suriname betalingen kan verrichten, ook al hebben ze geen cash bij zich. De Southern Commercial Bank heeft UnionPay gebracht naar Suriname. Zij hebben dus gekeken naar met welke bank moeten we eerst kijken om ervoor te zorgen dat het platform gerealiseerd kan worden. En in de gesprekken hebben zij dus SPSB benaderd, maar ook Telezuur, om het alvast te initiëren. Daarbij hebben we gezien dat we niet alleen moeten laten bij deze twee banken. En hebben we het alvast opengegooid voor de banken die willen participeren. En dat zijn Finabank, Godo, Surichange Bank en VCB. Maar ook het netwerk waar je de ATM's hebt, die support ook dit initiatief. En ik hoop dat later alle banken in Suriname er ook gebruik van kunnen maken.